Laat het ons hem meteen vragen. Meneer De Wever, wil u federaal eigenlijk echt regeren? Absoluut, ja. En wil u praten met deze PS over regeringsvorming? Op 26 mei zullen we dat zien, maar als het even kan, liever niet. Liever niet? Ik ben daar heel duidelijk in, ja. Ik ben daar heel duidelijk in. Want over één ding zijn we het eens, dat was inderdaad de hel. Dat jaar dat we hebben samengezeten. Ik heb aan de Rupo van Meta van gezegd, kijk, ik ben een heel andere dan degene die mij zijn voorgegaan. Ik heb een centrumrechtsprogramma en ik ben niet bereid om dat te vergeten voor de Wetstraat 16. Ik heb geen burgermanifesten geschreven die ik mij daarna niet meer zal herinneren. Ik heb geen kartel gesloten dat ik mij daarna niet meer zal herinneren. Ik weet waarvoor ik verkozen ben. Het kan me niet schelen wie er premier is. Het zal centrumrechtsbeleid zijn. De mate waarin je mij centrumrechtsbeleid geeft, is de mate waarin ik communautair gematigder word. Alleen op beide vlakken was het nul. Nul over heel de lijn. Goed. En dan kan ik er niet aan doen dat andere partijen wel bereid zijn te vergeten wat ze aan de Vlaamse kiezer beloven. U zegt... regering maken, sorry. Wij blokkeren. Je blokkeert nooit alleen. Dat doe je met twee. Ik had 28%. Als dat ik een waanzinnige groepuskul nationalist, een halve garen, Milosevic ben, verleden. Dan hadden wij na een maand aan de kant kunnen schuiven. On bloque jamais tout seul, c'est vrai. Mais avec vous, ça a bloqué pendant 400 jours. Sans vous, on a fait un gouvernement 150 jours. Ja, op 6 maanden. Wat heb jij die 6 maanden gedaan? 6 maanden hebben we nog nodig gehad nadat wij buiten waren. Nee, dat is belangrijk. Wat heb je die 6 maanden? Wat was het probleem? Sans aucun résultat. Wat was het probleem gedurende die 6 maanden? Ik was